2 Zeeuwen verdacht van het Jonassen van een Belg die daardoor overleed. En de kerncentrale verdient per dag 4 miljoen euro dankzij de hoge stroomprijzen. Nou, er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Maar eerst de warmte, of misschien beter de hitte van de afgelopen week. Het begon zondagnacht eigenlijk al, toen het in Vlissingen niet kouder werd dan 20 graden. Een tropennacht dus. En vanaf dat moment werd het eigenlijk alleen maar heter, tot 39 graden op dinsdag. En dat betekende aanpassen. Zo ook voor kinderen, die deze week nog gewoon naar school moesten. Het is voor de kinderen de laatste weken in de schoolbanken voordat de zomervakantie begint. En de scholen proberen zoveel mogelijk rekening te houden met de temperatuur. Morgen zijn er wat waterspelletjes voor sommige groepen. En vandaag dus ook al iets met water. Dus we proberen het wel een beetje nat en gezellig te houden. Verschillende scholen in onze provincie hebben vandaag en morgen een tropenrooster ingesteld. Dat betekent dat de leerlingen tot 12 uur naar school moeten, maar daarna vrij zijn om een beetje verkoeling te zoeken. En wat ga je dan allemaal doen vanmiddag? Naar het zwembad. Vies een lekkertje of rond de tafel. Het wordt hartstikke heet. Ja, of we gaan gewoon rondjes met elkaar lopen over het schoolplein. Dan gaan we straks naar huis en dan ga ik lekker in het zwembad springen. En aanpassen gaat voor de een wat makkelijker dan voor de ander. Voor MS-patiënt Frans Kruijf uit Zierikzee was de hitte bijvoorbeeld een beproeving. Mijn hele lichaam wordt trager. Mijn armen gaan zeer doen, mijn benen gaan zeer doen. Gewoon door de warmte. Alles wat ik doe, heb ik vreselijk veel energie voor nodig. En energie heb ik al heel weinig. Dan is het een kwestie van overleven, wordt het dan echt. Als ik hier binnen zit, dan staat de airco aan en dan kan ik redelijk functioneren. Dus u blijft vandaag en morgen binnen? Tegen de avond of later op de avond zal ik misschien nog even buiten komen. Maar de rest is de verwachting binnen. En hoopt u dan dat het gauw woensdag of misschien wel donderdag, dan wordt het nog wat frisser? Daar heel snel, heel snel. En inderdaad, het is gewoon een kwestie van deze dagen overleven. Maandag was het nergens zo warm als in Westdorpen. Het kwik steeg daar tot 35,4 graden, terwijl de temperatuur in de rest van Nederland onder de 35 graden bleef. En dat beloofde wat voor dinsdag, toen er nog hogere temperaturen werden voorspeld. Maar in het dorp maakte niemand zich extra zorgen. Het was vandaag overdag stil in Westdorpen. Niet veel mensen wagen zich buiten op deze warmste plek van Nederland. In dit plaatselijke zorgcentrum krijgen bewoners ijsjes om koel te blijven. Wil je ook een chocolade-ijsje? We hebben ook nog andere hoor, als je daar liever hebt. En ook zijn er andere maatregelen. Alles dicht, ramen dicht, zonnewering dicht. En alleen verkoelen op de koele momenten. En we geven extra drinken, we geven regelmatig een ijsje. Heeft u geen last van de warmte? Nee. Want het niet echt pas in de zon zit, nee. Nee, precies. Het is hier lekker airco, dus... Hier is het lekker. En u krijgt een lekker ijsje. Van nee, we worden goed verwend, hoor. U heeft uw ijsje al op, zie ik. Heeft die gesmaakt? Ja, dat was lekker. En zeker met die warmte. Het werkt een beetje verkoelend ook. Ja. Ja hoor, dat gaat best. En verkoeling is bij dit weer belangrijk door bijvoorbeeld naar het zwembad of het strand te gaan. Maar je kan het ook rigoureuzer aanpakken. Een beetje verkoeling op zo'n warme dag als vandaag is natuurlijk hartstikke lekker. En daarom ben ik op zoek gegaan naar de meest koele plekken van Zeeland. Ik heb in een koeling gestaan op een strandtent, ben in een sportschool geweest, in de bios geweest. En nu sta ik in de skihal van Terneuzen. Nu is dat wel lekker om af te koelen, maar ook wel een klein beetje koud. Heel lekker. Het is gewoon echt een fantastische dag om hier te komen. En lekker af te koelen. Wat doe jij hier op zo'n super zomerse dag in een skihal? Nou ja, afkoelen. Het is wel heftig vandaag met wat is het, bijna 40 graden buiten en dan hier -4. Maar ja, ik heb alleen een t-shirt en een trui aan, dus het is niet zo heel veel verschil voor mij. Ik trek mijn trui uit en dan is het oké buiten. Warm of niet warm, snowboarden ga je toch wel? Inderdaad, snowboarden blijft altijd. Voor de oplettende badgast in Dishoek, Domburg en Oostkapelle is er iets anders dan anders. Geen prullenbakken meer overal, maar grote centrale afvalcontainers die in alle vroegte gemakkelijk kunnen worden gelegd. We hebben ontwikkeld eigenlijk omdat we zien dat er gewoon een toename is in recreatie. Ja, en dat levert gewoon meer afvaldruk op. En dan, ja, het is niet te doen om extra afvalbakken op het strand neer te zetten. We krijgen van die rijen vol met grijze bakken, dat gaat gewoon niet.
De Stichting Strandexploitatie Veren ontwikkelde zelf de afvalkotten. Grote verzamelcontainers waar het afval gescheiden wordt ingezameld en die machinaal geleegd worden. In tegenstelling tot het legen van de afvalbakken. Het is allemaal handwerk, dus je zit gewoon met de capaciteit van het aantal mensen wat je hebt. Maar ook arbeidtechnisch, omdat het niet allemaal even schoon is en er bijvoorbeeld ook glas zit in die zakken. Waardoor mensen zich snijden. Dus we hadden gewoon een aantal zaken waardoor we zeiden van ja, we moeten nu gaan veranderen. Geen afvalbakken meer, maar afvalkotten, die door de stichting zelf worden gemaakt. We hebben hier geen extra geld voor gekregen, dus dat doen we eigenlijk volledig met eigen middelen. Dus we hebben goed gekeken naar onze eigen bestaande logistieke routes en de middelen die we zelf in eigen huis hebben. Dus de ontwikkeling, de fabrikage hebben we ook met ons eigen personeel gedaan. Ja, en je moet het eigenlijk zo zien, alles wat we nu minder doen met arbeid aan strandwachten, dat wat er dan overblijft, dat wordt dan misschien extra diesel voor de trekkers en voor materiaal om die afvalkotten te maken. Maar zijn strandbezoekers bereid om verder te lopen? Want er zijn wel een stuk minder afvalpunten op het strand. Ik vind het een leuke oplossing. En ze staan niet gek ver van elkaar vandaan. Dus dat kleine stukje lopen, dat mag ook nooit het probleem zijn. Ja, ik ben een groot voorstander. We hebben zelf in Australië gewoond. Daar heb je helemaal geen afvalbakken. Iedereen neemt daar zijn spulletjes netjes mee naar huis. En zo hou je het allermooiste schoon eigenlijk. Niemand laat iets achter. En zo'n afvalbak nodigt eigenlijk alleen maar uit om rotzooi te maken eigenlijk. En het beste is om het gewoon zelf mee naar huis te nemen. Dus de eerste stap naar helemaal zonder bakken. Vooralsnog staan de afvalkotten alleen op de stranden van Dishoek, Domburg en Oostkapelle. Als we gaan uitbreiden op andere stranden, dan heeft dat wat meer invloed op onze logistiek of financiële stromen. Dus dat is net een wat grotere stap, maar we zouden dat wel heel graag willen. Kortom, meer capaciteit om afval in te zamelen en dus meer afval dat wordt opgehaald. Ja, of het echt wat meer oplevert, weet ik niet. Maar het is wel zichtbaar dat het een verandering heeft op het strand. Misschien even goed om te herinneren, zeg maar, de eerste coronajaren op Dishoek. Ik weet zeker dat er bij Omroep Zeeland ook items gemaakt waren door overlopende bakken aan het eind van de dag. Door gewoon de explosie aan mensen die afval kwijt moesten op het strand. Maar dat hebben we dus nu niet meer. Dus er staat gewoon meer capaciteit op het strand, waardoor het ook gewoon 's avonds schoner blijft. Geen overlopende bakken meer en gewoon een schoon strand, dat is wat iedereen wil. Deze week zijn er 2 Zeeuwen aangehouden vanwege hun betrokkenheid bij de dood van een 53-jarige man in Gent. De man verdronk vorige week zondagochtend nadat hij door 2 mannen tijdens de Gentse feesten in het water was gejonast. De verdachten van 23 en 25 jaar oud uit Goes worden ervan verdacht de man in het water te hebben gegooid. België heeft om overlevering gevraagd van de 2 verdachten. 1 verdachte is daarmee akkoord gegaan en de andere nog niet. Die wil dat een rechter zich buigt over het verzoek. Een procedure die tot 2 maanden kan duren. De andere verdachte zal binnen 10 dagen worden overgebracht naar België. Een man uit de gemeente Sluis is om het leven gekomen in de buurt van Nijmegen. De 64-jarige man werd sinds dinsdag vermist nadat hij was gaan zwemmen in de Bisonbaai bij Ooyen. De man zou meedoen aan de Nijmeegse Vierdaagse en stond op een camping in de buurt. Woensdag werd in de loop van de dag een lichaam gevonden in het water, wat later van de vermiste man bleek te zijn. In internationale lijstjes scoren Nederlandse leerlingen steeds slechter op taal en rekenen. Dus wil de onderwijsinspectie dat er meer lessen worden gegeven voor die 2 vakken. Maar dat zijn de Zeeuwse basisscholen niet van plan. Als er 1 land is wat stijgt, dan moet er ook een land zijn dat daalt. En die daalt dus niet ten opzichte van zichzelf, maar die daalt omdat een ander land stijgende is. Dus het heeft geen absolute waarde. Een voorbeeld van hoe je dan wel relevant onderzoek kan doen is te vinden op de Frans Nareboutschool in Vlissingen. Het mooie, wat hier op de Frans Narebout ook echt de afgelopen jaren heel expliciet gedaan is om kinderen te vergelijken met zichzelf. En om te kijken wanneer groei jij nou meer en wanneer groei jij nou minder in je schoolresultaten. En zonder tekort te doen aan hun visie op kunst en cultuur, rijke leeromgeving, zijn ze interventies gaan doen. En heeft dat ertoe geleid dat die kinderen veel meer zijn gaan groeien ten opzichte van zichzelf. En dat maatwerk en onderzoeken wat kinderen nodig hebben om hun potentie eruit te halen, ja, dat is natuurlijk waar het onderwijs wat mij betreft om gaat. En dat gebeurt niet door meer taal- en rekenlessen te geven, maar door het te combineren met andere lessen, zoals gym en koken. Wat wij van belang vinden is dat het ook toegepast kan worden door kinderen, waardoor het gaat leven, waardoor ze het gaan ervaren. Manieren op zoveel mogelijk tijdstippen
door de week heen, zodat het niet alleen de reken- en de taallessen zijn, maar eigenlijk veel meer reken- en taalactiviteiten terugkomen in alle vakken. Dan zie je dat kinderen denken, oh, zit het zo? Dan vergeet je het ook niet meer wat er uitgelegd is in de instructie vanuit het rekenboek. En ook de kinderen zelf zijn positief. Wat vind je van de manier waarop ze hier taal en rekenen combineren met andere lessen? Leuk. Wat vind je leuker? Sommetjes maken in de klas of werken met de sommetjes bij koken of bij gym? Gym. Bij gym het leukste? Ja, want daar je doet eigenlijk gewoon altijd iets van rekenen en taal. De Zeeuwse basisscholen zien het dan ook niet zitten om nu alles overhoop te halen, zodat er meer klassikale reken- en taallessen gegeven kunnen worden, zoals de inspectie wil. Het kan allicht een signaal zijn om goed naar je eigen onderwijs te kijken van wat gebeurt er nu bij ons. Maar laat de interventie en de data-analyse alsjeblieft bij de professional liggen die dagelijks met die kinderen werken. Natuurlijk gaan wij mee in dat wat er aan advies komt. De contacten met de inspectie, de afspraken die we binnen ons bestuur maken. Natuurlijk gaan we daar mee aan de slag. Maar niet alleen in, dan betekent het dat we geen kunst- en cultuuractiviteiten meer doen, want we moeten meer rekenen en taal. Dat is verarming van het onderwijs in plaats van verrijking en verbetering. Vlissingen trok deze week veel publiek dat afkwam op historische tolships, oftewel grote zeilschepen. De schepen waren onderweg van Harlingen naar Antwerpen om daar mee te doen aan de tolship races. Het grootste was dit zeiltrainingsschip uit Polen dat plaats heeft voor 140 zeekadetten. Maar er waren ook kleinere maten te bewonderen, zoals de Thalassa uit Harlingen. Het schip is gebouwd in 1980 als een soort van vissersschip en dan is het gezonken een paar jaar later. En dan hebben wij met onze familie het opgebouwd tot het tolschip dat het nu is. Het ziet er iets ouder uit dan het is, maar het vaart schitterend. En vannacht, we zijn hier om 5 uur 's nachts de haven van Vlissingen binnengevaren. En we zagen de lichtjes hier op de kaai en het was weer een gevoel van thuiskomen. Het was heel fijn. Meneer, u komt hier ook speciaal voor de schepen. Waarom? Ik vind het zo prachtig, zo'n zeilboot als die functioneert met vol zeil en de wind die doorheen stroomt en alles op de goede stand staat en dat schip optimaal zeilt. Dat is wat mij enthousiast maakt. Het nautische feestje in Vlissingen duurde tot en met donderdagavond, want vrijdag moesten alle schepen in Antwerpen zijn. En maandag varen de schepen over de Westerschelde terug richting Denemarken. 4 miljoen euro, dat is het bedrag dat de kerncentrale nu per dag verdient aan de stroomproductie. Dat is meer dan 10 keer zoveel dan een paar jaar geleden. En EPZ, de beheerder van de centrale, zou graag zien dat het geld dat nu wordt verdiend wordt gebruikt voor de bouw van nieuwe kerncentrales in Zeeland. De prijs van elektriciteit is enorm gestegen. Een paar jaar geleden was die 3 cent per kilowattuur. Nu 35 cent per kilowattuur. De elektriciteit die de kerncentrale in Borselen dagelijks produceert, is daardoor veel meer waard geworden. Nou, wij produceren altijd dezelfde hoeveelheid stroom. We draaien altijd basislast. Ja, als je kijkt naar de omzet die we vandaag hebben met onze elektriciteitsprijs, loopt dat tegen de 4 miljoen euro per dag. En hoeveel was dat vorig jaar? Nou, met die prijs die ik net zei van ongeveer 3 cent per kilowattuur zou dat ongeveer 300.000 euro per dag zijn. Dus dat is een aanzienlijk verschil. Die enorme winst gaat naar de aandeelhouders van de kerncentrale en dat zijn PESUM voor 70% en RWE voor 30%. EPZ krijgt alleen de kosten vergoed. Maar de directeur van de kerncentrale zou graag zien dat het geld wordt gebruikt voor de bouw van nieuwe kerncentrales in Zeeland. Nou, dat is natuurlijk wat wij het allerliefste zouden zien, dat de winst van de kerncentrale geïnvesteerd zou worden in een nieuwe centrale. Ja, dat zouden wij het allerliefste zien natuurlijk. En hoe groot is de kans dat dat ook daadwerkelijk gaat gebeuren? Nou, dan moeten we, het kabinet is nu aan zet om een geschikte locatie te zoeken. Nou, ik verwacht dat het uiteindelijk Borselen uitkomt als beste locatie. En daarna gaan we verder met onze plannen. De aandeelhouders van de kerncentrale zijn onder meer de provincie en de Zeeuwse gemeentes. In het verleden werd de winst van de centrale gebruikt voor maatschappelijke zaken in de provincie. Maar statenleden reageren wisselend waar het geld voor moet worden gebruikt. Wij denken dat dat geld nog wel op een andere manier besteed kan worden. Met name aan mensen die op dit moment te lijden hebben onder de zogenaamde energiearmoede. Mensen die de rekening kunnen betalen. En dat geldt niet alleen voor onze sociale minima, maar ondertussen ook voor andere inkomensgroepen. Wij zijn groot voorstander van kerncentrales en ook een nieuwe kerncentrale in Zeeland. Maar we vinden niet dat we als provincie dat ook moeten gaan financieren. We vinden dat dat een rijksverantwoordelijkheid is en dat het Rijk moet komen met beleid om te komen tot
nieuwe kerncentrales. De kerncentrale in Borselen is voor 70% in handen van de PESEM. Aandeelhouders daar zijn voor bijna de helft de Zeeuwse gemeente en voor de andere helft de provincie Zeeland. Wat er met de enorme opbrengst moet gebeuren, is dus voor een groot deel een politieke keuze. Het is altijd nog zo geweest dat op het moment dat de dividenduitkering van PESEM richting de aandeelhouders gaat, dat die besteed wordt in het gebied waar de aandeelhouders zich bevinden. En voor Zeeland betekent dat 50%. En dan niet alleen aan de bouw van een nieuwe kerncentrale, maar ook aan andere dingen die goed zijn voor Zeeland. Tot op heden is dat in ieder geval altijd zo geweest. En dat is ook de verwachting dan voor de toekomst, zegt u dat? Nou, wat ik u net heb gezegd, is dat verwachtingen voor de toekomst afhankelijk zijn van de gesprekken die nog gevoerd moeten worden. En de mening van het CDA en GroenLinks is ook wat op straat te horen is. Prijs verlagen van de energie voor de huishoudens. Meneer, wat zou u graag van dat extra geld willen zien? Mag voor mij een nieuwe kerncentrale gebouwd worden? Ik zou graag willen dat dat wordt geïnvesteerd in nieuwe vormen van energie en niet in een oud systeem waarvan we weten dat we niet, het afval niet op een veilige manier kwijt kunnen. Dus er moet geïnvesteerd worden in groene energie? Wat mij betreft wel, ja. Wat ze meer verdienen naar de klanten natuurlijk. Ik denk toch een tweede kerncentrale. Voorheen was ik niet zo voor kernenergie, maar goed, met de CO2-uitstoot die verminderd moet worden en te minder afhankelijk worden van het buitenland, van onze energie, denk ik toch dat het wel een goed idee kan zijn om toch een nieuwe kerncentrale erbij te zetten. In het najaar beslist het kabinet of de nieuwe kerncentrales in Borselen komen of niet. En tot slot nog even een opvallende zoektocht in Zierikzee. Want na de tornado kwam er bij Suzanne van Zanden een jurk aangewaaid die niet van haar is. Maar van wie dan wel? Inmiddels hangt de jurk zo'n 2,5 week schoon in het huis van Suzanne. Ze vond de roze met witte zak tussen de ravage in haar eigen garagebox en dat viel meteen op. We troffen eerst onze eigen spullen aan en al vrij snel zag ik deze zak liggen. En ik denk, hé, die hoort niet bij ons. En toen ik hem opende en deze jurk erin zag hangen, dacht ik van ja, die neem ik mee naar huis. Die is vast niet om alledaags te dragen. Ja, want niet alledaags te dragen, wat voor jurk is het? Ja, het is toch wel voor speciale gelegenheden, zoals je een beetje kan zien. Ja, er zit een klein sleepje in van achter. En ik zag aan de hanger en aan de zak ook dat hij van een bruidszaak afkomstig was. Dus ik dacht, die wil ik heel graag teruggeven aan degene waar die van is. Suzanne zette een bericht op social media, maar dit leverde niets op. Toch gaat de zoektocht door. De windhoos heeft een groot gedeelte van Zierikzee getroffen. En hoe heftig het ook was, het was ook heel mooi om te zien hoe iedereen elkaar hielp in die dagen. Dit is dan misschien het minste wat ik kan doen, maar als ik daar iemand heel blij mee kan maken, dan heel graag. En vrijdag werd bekend dat de eigenaar zich heeft gemeld. Ze had de jurk nog niet gemist, maar toen ze een foto van de jurk voorbij zag komen, herkende ze hem meteen. De jurk was de vrouw die liever anoniem wil blijven, 21 jaar geleden getrouwd. Maar dat zijn wij niet. En daarom brei ik er voor nu een einde aan. Nog een fijne avond en graag tot morgen.